We beginnen met het bericht over een voorwaardelijke straf voor een politieagent. Het Hof van Justitie heeft gisteren een politieagent met de initialen DE, staat hier in de krant. Die is veroordeeld tot een voorwaardelijke gevangenisstraf van 6 weken. Een voorwaardelijke ontzegging van 2 jaar om zijn functie als politieagent uit te oefenen en een taakstraf van 80 uur. Houdt hij zich niet aan de voorwaarden, dan moet hij alsnog 40 dagen de gevangenis in. Het is een straf in hoger beroep, want in eerste aanleg was hij veroordeeld tot 2 maanden voorwaardelijke gevangenisstraf en een ontzegging van 3 jaar om zijn functie uit te oefenen. Het Hof lichtte gisteren toe dat hij is geschorst sinds 2024. De man heeft 29 dienstjaren en het gaat allemaal om de achtervolging op 27 september 2021. De politie achtervolgde toen lange tijd een auto. Daar werden schoten gelost en uiteindelijk is een 18-jarige overleden. Wat DE heeft gedaan, want hij was niet aanwezig bij die achtervolging, maar hij heeft een meldingsformulier ingevuld en daar heeft hij bewust verkeerde informatie in opgezet. In plaats van dat er stop, stop zou zijn geroepen, zegt hij, schreef hij, werd er wapen, wapen geroepen en daarmee was het volgens hem logischer dat de politie uiteindelijk die schoten loste. Nou, hij heeft dus gelogen op het meldingsformulier en dat is ook in een hoger beroep reden om hem te straffen. Maar de straf die hij nu heeft gekregen betekent dat hij zijn actieve dienst bij de Korpspolitie Curaçao kan voortzetten en zijn baan niet verliest als hij dus de straf heeft uitgevoerd.